vertellen hoe jij ooit met voetbal in aanmerking bent gekomen? Ja, ik denk bij ons in het dorp IJsselstein is het altijd wel vanzelfsprekend geweest. Ja, mijn vader was zelf ook altijd keeper, dus ja, dan ga je toch wel makkelijker naar de voetbalclub toe. En ja, daar ben ik dan uiteindelijk ook beland. Stijn was 5,5. Toen begonnen we voetballen in IJsselstein, bij de mini-F'jes. En hoe ben je dan van gewoon als hobbyvoetballer naar professioneel voetballer gegaan? Ja, dat is toch altijd hard blijven werken. Toch altijd alles eruit gehaald wat erin zat. En nog steeds, dan probeer ik elke training en elke wedstrijd alles eruit te halen. En ja, op een gegeven moment kreeg ik die kans om de stap te maken. En dan moet je die ook 100% aangaan. En op heden gaat het me goed af. En zit ik er nog met plezier. En alleen maar bij IJsselstein gevoetbald? Nee, tot zijn 14e geloof ik. En toen is hij 2 jaar naar Venray gegaan. Toen heeft Helmond Sport hem gehaald. Ik was 16 jaar. Toen kwam ik als tweedejaars B, ging ik over van SV Venray. Toen ben ik daar, heb ik 2 jaar bij Venray gespeeld en toen ben ik naar Helmond Sport gegaan en heb ik daar nog 3 jaar in de jeugd gezeten. En dan moet je hard werken binnen A te komen, door te schuiven naar het tweede en zo bij het eerste te komen. En dat heeft hij goed gedaan. Dus hij komt uit een ondernemersgezin, dus een harde werker, neemt verantwoordelijkheid. Dus ik ben er blij mee dat hij naar ons toegekomen is. En heb jij nog steeds contact met je oude clubs? Ben je daar nog bij betrokken? Ja, als ik wat vrije tijd heb, dan probeer ik wel een keer bij SV IJsselstein te kijken. Bij SV Venray dat ik ook toch wel af en toe een keer een wedstrijd probeer te kijken. En ik vind dat, ja, kom je altijd nog weer bekenden tegen. En dat is toch altijd wel weer mooi om wat herinneringen op te halen en toch weer bij je oude club langs te gaan. En hoe combineer jij je leven als sporter met jouw alledaags leven? Ja, ik zat voorheen nog op school. Ik had het Johan Cruijff College heb ik nu inmiddels afgerond. En nu heb ik eigenlijk wat meer vrije tijd gekregen. En ik ben een beetje aan het kijken hoe ik dat in kan vullen. Maar op het moment zelf wil ik nu op het voetbal focussen en daar alles uitgeven. En dan kan ik heb ik wat meer vrijere uurtjes en dan kan ik dan ook met vrienden, familie kan ik dan besteden. Dus dat is wel mooi. En je zei al dat je vader keeper was. Kom je uit een voetbalfamilie of alleen je vader? Ja, ik denk dat het wel in de familie leeft. Ik denk dat hij wel een beetje eruit sprong ook met zijn, dat hij keeper was en dat hij wel van het voetbal genoot. En uiteindelijk dan ziet zijn zoon dat ook, denk ik. En dan wil hij ook zijn eerste handschoenen aan. En ja, dat is nog altijd met plezier. Dus dat is mooi. Ja, hij is helemaal fanatiek van sport. Als kind kon hij alle bal sporten. Dat maakte niet uit of het tafeltennis was of gewoon tennissen, voetballen. Het was alles met een bal, dat kon hij allemaal hartstikke goed. Hij heeft zich naar boven gewerkt. We hebben 1,5 jaar geleden voor de leeuwen gegooid eigenlijk. Omdat Ferhat Kaye geblesseerd was. En dat heeft hij heel erg goed gedaan. En uiteindelijk hebben we de keuze gemaakt om Stijn als eerste keeper te maken en hem de kans te geven. Jeugd heeft toekomst, zeggen we altijd. En heeft hij heel goed ingevuld. Hij is heel goed in details. Hij ziet, bij elke sport ziet hij details die belangrijk zijn om beter te zijn. En dat ziet hij bij het voetballen ook. En heeft hij heel goed ingevuld. Daardoor hebben we zijn contract verlengd zodat hij nog 3 jaar bij ons is. En hij kan zich nog steeds verder doorontwikkelen. Ieder jaar dat je 30, 40 wedstrijden speelt, word je beter. En dat geldt ook zeker voor Stijn. Dus we moeten zorgen dat hij nog wat stapjes kan maken en dat hij naar de Eredivisie kan. Met ons of zonder ons. En ben je nou veel weg van huis? Het is eigenlijk gewoon een normale werkdag eigenlijk. Net als normale mensen is het gewoon in de ochtend trainen wij en af en toe ook in de middag. Ik zie hem tegenwoordig heel weinig. Hij is gewoon heel veel op de club hier. Hij voelt zich heel goed thuis, dus hij is op tijd hier, hij blijft langer hier. En hij gaat meestal naar zijn voetbalvrienden in Eindhoven en bij zijn vriendin. En verder zie ik hem eigenlijk niet heel veel meer. Dus eigenlijk ben je gewoon bij de hele dag meestal wel op de club. En ja, ver van huis, je hebt uitwedstrijden natuurlijk, dan ga je wel heel het land door. Maar ja, dat is dan een kleine moeite, dat is wel mooi. Dus
ja, ik vind het wel meevallen met dat ik veel van huis ben. Maar je komt nog wel eens op bezoek. Hij komt nog 2 keer in de week af en toe wat eten en dan... Sfeer binnen het team. Ja, ik denk dat beter Stijn dat kan vertellen. Hè. Dat is de jongen die dus natuurlijk in het team beweegt. Maar je ziet het achter mij, ze zijn nog lekker aan het tafelvoetballen, hè, zoals je het net zei. En ze zijn daar nog lekker vrij trap aan het nemen. Er wordt veel geduld, maar er wordt ook hard gewerkt. En ook nu het toch wat minder gaat, is het alle twee heel belangrijk om en plezier te hebben en toch gewoon hard te blijven knokken. Ja, we wachten nog steeds op de eerste overwinning, maar we moeten rustig blijven. En ik denk dat we onder elkaar wel een leuk en hecht team zijn en dat we lol kunnen maken. En dan komt die overwinning ook nog wel. Stijn is, wat ik al zei, komt uit een ondernemersgezin. Dus neemt de verantwoordelijkheid, laat zich horen. Voetballend is hij heel sterk, tweebenig. Hij kan natuurlijk nog dingen verbeteren, maar ja, goed, dat komt door de ervaring, de wedstrijd lezen, het gevaar eerder zien. Maar hij beweegt zich goed binnen de groep en is een van de weinigen die het constante niveau houdt. Ja, hij is een hele goede keeper. En dat is heel erg belangrijk, ook als het wat minder gaat, dat je toch blijft presteren op je eigen niveau. En bent u eigenlijk trots op wat hij heeft bereikt tot nu? Ja, dat is niet voor iedereen weggelegd natuurlijk bij die betaalde voetbalclub te mogen kunnen spelen. En zeker als je 21 bent en al een basisplaats hebt, daar kun je wel trots op zijn. Ja, dat je toch uiteindelijk als kleine jongen de droom had om toch wel in een stadion te spelen en dat je profvoetballer wilt worden. En dat ik nu gewoon elke wedstrijd in een mooi stadion kan spelen en mag spelen. En ja, dat is toch wel mijn mooiste moment dat ik toch het profvoetbal heb gehaald. Dus ik moet er ook goed van genieten. En nu je dit dan bereikt hebt, wat is nu je doel voor de toekomst? Ja, het is nu zoveel mogelijk minuten maken hier en ervaring opdoen. En daar ben ik goed mee bezig, het gaat goed. Dus op een gegeven moment dan ga je ook denken van, kan ik misschien een keer een stap maken. En dat zou dan mooi zijn. Ik weet niet hoe in de toekomst of zo snel mogelijk, of dat weet ik zelf nog niet. Maar ik ga wel voor een niveautje hoger en dan mag ik ook wel eisen van mezelf. Ja, wat zijn niveau zal worden, dat weet ik niet. Maar hij heeft er gewoon heel veel zin in, hij heeft er heel veel plezier, hij heeft er alles voor over. Hij laat er alles voor, dus ik ben er gewoon trots op. Moeten die heel strak? Gaat dat zo goed? Nou, laten we een poging wagen.